Het werk heet El Golpe Fatal van Dirk Bossé. El Golpe Fatal, de doodssteek, gaat over een stierengevecht. En je hoort het allemaal voorbij komen. Het gejuich van het publiek, het binnenkomen van de stier, het stierengevecht zelf. Af en toe, dat is op 3 plekken in het hele stuk, is het net of dat de muziek in één keer stilstaat. Je hoort spanning. Ik zeg altijd, dan kijkt de stier naar de matador naar de stier van nou, wat gaan we doen? Wie zal de eerste stap zetten in het vervolg? Dan gaan we verder en helemaal op het einde, dat zal heel duidelijk zijn, ja, de stier die gaat toch dood. En dan is er een soort treurmasje, zeg maar, voor de stier. En het eindigt, en dat vind ik dan wel mooi van de componist dat hij dat gedaan heeft. Het eindigt niet uitbundig, zo van, hoera, de stier is dood, maar het eindigt echt van, ja, gewoon heel erg dat dit op deze manier nog moet. Het heiligt dus heel zacht met een heel wrang akkoord. Heel veel plezier met El Golpe Fatal.